als we opgraven, dan weten we eigenlijk altijd al wel dat er iets zit. En dat is misschien voor sommige mensen wat lastig voor te stellen. Dus ik dacht, ik laat eens even zien hoe het er nou uitziet als je nou in het veld loopt en je vindt een bot. In sommige gevallen ziet dat er zo uit. Dit bot ligt al, ik denk, een jaar of, nou misschien wel 10 aan het oppervlakte. En deze is ook niet meer te redden. Dit is, van binnen ziet het er een beetje uit als een bros. De buitenkant is nog wel mooi glad, maar je ziet hier al, is hij afgebroken. Er zit nog een stuk hier in de grond. Hier is nog een stuk, maar de rest is al lang al van de heuvel afgerold. En vergaan tot stof. En dus dat betekent dat dit bot niet te redden is. Maar misschien zit er nog meer in de grond. Nou, dit was dus het stuk dat eerst bloot lag. Dit hebben wij nu ook blootgelegd. En we hebben het op een soort voetstuk gezet. En er helemaal onderdoor getunneld. Dat betekent dat we hem in kunnen gaan gipsen voor het transport. 3, 2, 1. Oh, easy, easy peasy lemon squeezy. Look at that beauty.